Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe video. Mijn naam is Christina Ponyboek en vandaag is de nieuwe update er. Zoals jullie zien heb ik een verjaardagstaart op mijn hoofd. Want Star Stable is 9 jaar. Bestaat 9 jaar, dus dat gaan we vieren. En er zijn nieuwe missies. Oh, fijn, hier moet je vindt gouden hoefijzers vinden. Oké. Nu vrijrijden met Rania in Moorland. Al moeten we toch teruggaan naar Moorland. En dan gaan we vrijrijden. Kijk, hier is mijn ballon. Hè? Die krijg je ook erbij. Die gaat alle kanten losje. Want je kan hem zeg maar uit het zadeltasje doen. Dus ja. Nu ben ik onderweg naar de races in Moorland. Ik ben nog bijna nooit meer in Moorland. Aangezien nu de nieuwe missie uitkomt, ben ik toevallig in Moorland. Maar anders ben ik ook nooit in Moorland te vinden. Dus als het goed is, kan je vrijrijden met Rania. Madison en Evergrey. Oké, dat vind ik waar het staat. Rania van Vorand. Want hier is de verjaardagsrace. En hier kan ik niet op klikken. Moet ik dan opnieuw inloggen of wat? I don't know. Oké, ik moet voor die ene verjaardagsrace moet ik naar Steve gaan rijden. Dus daar gaan we dan ook maar naartoe, want die begint vandaag blijkbaar daar. Ik ben er echt heel slecht in alles onthouden hoe al die missies werken. Vorig jaar was er ook een verjaardagsding en volgens mij ook een verjaardagsrace. But I forgot it, but ik ben het vergeten, dus ja. Dus op naar Steve. Ik ben bij Steve, dus laten we de verjaardagsrace van Steve doen. Haal de finish. Het zal wel lukken. Dus let's go. Gewoon het hele parcours. Gewoon, ja. Gewoon het random met het hele parcours moet je finishen. Dus dat wordt wel makkelijk. Ik hoop dat ik dan ook XP krijg voor mijn paard bij die verjaardagsfeest, maar dat weet ik niet al zeker. In de chat. Tuk. Bril vergeten aangezien je geen kut meer mag zeggen. En mijn magisch paard is nog steeds niet uitgetraind, I know. Maar ik heb geen zin om te trainen, altijd. Ah, ik zat niet op te letten. Ik zat in mijn beeld van mijn telefoon te kijken of hij het goed opneemt. En ik kreeg inderdaad 150 starcoins volgens mij erbij, maar ik heb dat uitgegeven aan stalverzorging zo voor een hele week, want ik heb echt heel veel paarden die moeten verzorgd worden en dat kan ik niet allemaal met de hand doen, want dan ben ik morgen nog niet klaar. Dus ja, en we gaan richting de finish. Dan. Oké, toppie. Hierzo. Heb ik twee hoefijzertjes. En nu zie ik. En ik zie jullie weer dus inderdaad als ik terug ben. Daar bij Moorland. En ik heb meteen de andere. Veel plezier bij de rit. Dus vrij rijden met Madison. Er zijn geen doelen. Wauw. Dat was bijzonder. Heb ik het nu gedaan met Madison bij de missies of zo of niet? Of moet ik echt. Nee, vrijrijden met Madison. Hm.
brengen terug naar de familie. Breng haar terug naar haar familie bij VSV's als je erop zit. Oké. Mag ik dan weten waar je familie is? Is dit niet je familie? Ik ben deze nu met Rania doen, maar daar staat nou een groen uitroepteken. Dus ik verwacht dat het nu goed is. Maar die missies blijven staan. Dus volgens mij moet dat zo, als het goed is. Je hebt hier ook een shop van paardensnoepjes. Je kan je aan je paard geven. 100 jovenschillingen en 3 starcoins. Verjaardagstafel paarden. Ik hou het maar meteen in de winkeltjes. Ah, vuurwerk kan je kopen. Gezellig. Hier heb je zo'n heel podium. Daar kan je het vuurwerk aflaten. Gekke brilletjes. Pirates. Volgens mij was het dat, want hier kan je vrij rijden met een Avalon. Ja, je gewoon vrij rijden betekent dat dus dat je met hem wilt rijden ofzo. En als je klaar bent, alles terugzetten bij het feestje. Dus ja, bij deze sluit ik de video af. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Hups, daar gaat een vuurwerk. Hups, nog een keer. Dus ik hoop dat jullie de video leuk vonden. En dan zie ik jullie vrijdag bij een nieuwe herfstweek vlog. Bye.